tussen. Ik zeg nog dat niet in je kont zijn. Dat kan echt niet. Tijd voor serieuze poëzie. De week van de eierbal. 1. Donderdag 26 maart, Sabadé, Oude Ebbingenstraat. Korst iets te doorbakken. Ragout lekker. Cijfer 8. 2. Vrij 27 maart. Snackpunt, Vismarkt. Prijs 1,80. Korst goed. Smaak flauw. Ei koud van binnen. Cijfer 5. 3. Idem. Cafetaria Talens, Caroliweg. Ambachtelijke kerrie-eierbal, 1,50. Korst uitstekend. Consistentie goed. Smaak laf. Ei lauw, 6. 3a tot en met D. Zat 28. De Belg, Waterloo. Markt, Groot en Vis. Het Snoepje, Muurstraat. Tebo, Grote Markt. Turkey and Chicken, Oude Kijker Jatstraat. Niet in het assortiment. Een schande is het. En anders niks. 3e. Zon, hoera, eindelijk. Met de schoonfamilie naar een wokrestaurant. Ni hao, Stadspark Paviljoen, Stadspark. Geen plaats voor eierballen. 3f, maandag 30. Lekkel, lekkel. Gedempte Zuiderdiep. Niet. Wordt vervolgd. Ik ga nu voordragen de cyclus. Nee, uit de bundel. Nee, dit is geen fraaie titel. Te veel. Nee. Ik zit niet op je aanbijen te wachten als ik vraag hoe het met je is. Dat andere. Nee, ik bedoel niet zijn voeten als ik zeg dat jij best iets van asperger kan hebben. Stoer verhaal. Nee, ik ben geen maagd meer. Ik ben steenbok. Afscheidsbriefje. Nee, ik ben geen maagd meer. Ik ben vissen. 2, vers 3. Nee, zei de blinde atheïst. Eerst zien. Dan... Zuiderdiep, 1,70. Consistentie kost perfect. Ragout redelijk tot smakeloos. Ei niet warm. 6,5. En dan zijn we gelukkig daar klaar mee. Gaan we nu verder met wat collega's. Waar we wat gedichten aan hebben opgedragen. De eerste is getiteld De Liefdeslyriek van Daniel D. Geel verteerd, de eenzaamheid zat en dronken van walging sleepte ik de blonde Sfuria naar Koepsolei, naar mijn zweethol. Voor wat lol, zei Bukjes slet. En net wou ik zonder kapot het stuk als anaal gemaal in, toen ik zag, zij heeft een strontkont. Dan een felicitatiegedicht voor Thier Bruinja. Friestalig. Theat, gefeliciteerd. En tot slot van deze cyclus. Een ingewikkeld gedicht, daar kunnen jullie misschien even over nadenken na afloop. De als Rieters Genever zo heldere poëzie van Petra Elsiekel. Schoven aren in etsplaat krassend,
bloedende bergen van wijds grasland gezeist, waar gedolven grotten gekuild als grutto's aan een poolbiljart.